Moin. Plattdeutsch lernen. Plattlex Nummer 20. Und andere Sprachen in Plattdeutsche. Boonsprok, Nederlands, Hollands. De weerwolf van het bos van Engbergen. De weerwolf in Wold van Engbergen. Marie trok haar omslagdoek strakker om zich heen en tuurde in het struikgewas. Marie trok omslagdoek strakker zich rum en loer in krathol drin. Hoewel de maan zijn licht zojuist nog op het pad had geworpen, was het bos hier te dicht om veel te kunnen zien. Ofschoons de maan zijn licht just op een pad smeten haar, was de Wald hier te dicht om veel zien te kunnen. Daan, haar vrijer liet niets van zich horen. Don, vrijer liet niks van zich horen. Hij had er absoluut op gestaan om, na het feest in de herberg, weer over het bospad naar huis te lopen. Hij had er absoluut op bestaan dat zij nooit vast in een kroeg weer op een waldpad naar huis terugloopt. In plaats van de langere weg eromheen te nemen, en als hij dronken was, kon ze beter niet tegen hem ingaan. Stort den langen weg rum te nemen. En wenn hij doen was, zal ze beter niet tegen hem aangaan. Ze stond nu te wachten tot hij verderop zijn blaas had geleegd. Zij stond en teuf, bis hij weer vooraan zijn blaas ledig mocht. Daan riep ze nu wat harder. Nog steeds geen antwoord. Dan, riep ze nu wat forscher. Nog jummer geen aante. Ik loop vast door. Nijdig zette ze zich in beweging. Ze wilde hier geen minuut langer blijven. Toen ga ik zachts wieder. Wünsch kwam ze in gang. Ze wil hier geen minuut langer blijven. Iedereen wist dat de bossen bij Engbergen onveilig waren. Ik wist dat in de wolden bij Engbergen mulmig was. Of het daadwerkelijk een weerwolf was, zoals beweerd werd, wist ze niet, maar... Of dat waarhaftig een weerwolf was, zoals de Lüd dat zegt, dat wist ze niet, man. Ze was nog geen 10 meter verder toen geritsel haar deed omkijken. Ze was nog geen 10 meter wieder, als ze zich vanwege een ruscheln omkeek. Achter haar stond nu een zwarte wolf, groter dan ze ooit had gezien, klaar om te springen. Achter haar stond nu een zwarte wolf, groter als ze je tevoren zien haar, klaar te springen. Vanaf dat moment reageerde ze instinctief. Van den ogenblik aan reageerde ze instinctief. Ze draaide zich om en rende de resterende kilometers dwars door het bos naar de boerderij waar ze woonde. Ze draaide zich en schees de restlichen kilometers dwars durch een wald naar de boerderij die ze opwoonde. Hoewel ze niet nogmaals achterom durfde te kijken, hoorde ze aan het gekraak van takken dat de wolf haar op de voet volgde. Ofschoon ze zich niet trouw nogmaals achter zich te kijken, hoorde ze aan knakken van telen dat de wolf achter haar vuiteren was. Voor ze de deur thuis achter zich kon dichttrekken, waagde het dier nog een uitval. Eer dat zij te huis de deur achter zich dicht trekken kon, woog dat dier nog een jump. Het hapte naar haar schenen, maar nam alleen een stuk uit haar rode omslagdoek. Dat hap nog erscheen.
reed man bloot een lutstuk uit rood umslag dookroet. Niet veel later kwam ook Daan bij de boerderij aan. Niet veel later kwam ook Daan bij de boerderij aan. Toen Marie hem nog bevend van de schrik vertelde waarom ze naar huis was gerend, Als Marie hem nog bevend van verzorging vertelde waarom ze naar huispest was, en aanvankelijk de deur niet voor hem had willen opendoen, moest hij lachen. en waarom ze hem toch eerst de deur niet opendoen wollte ha, door moest Daan lachen. Hij lachte met wijd opengesperde mond, waarin Marie tussen zijn tanden rode draadjes zag. Hij lag met een wijd gehoppen moel en dan Marie tussen zijn tenen lutte rode vormen zee. In precies dezelfde kleur als haar omslagdoek. In akkurat dezelfde kleur als umslag dook. Doei. Tschüss. Wees bedankt voor het kijken. Nicht vergessen, Leben ist Leben und Lernen.